Well, hallo, vandaag nu waren we de 18e. Immerhan, vandaag wil ik met eten merken. Dat nennt sich peppered steak. Op Deutsch würde vielleicht sagen Päppa steak oder Päppa Fleisch, Päppa Schaletas oder Päppa Schaletas. Immerhan, dat handelt sich von bitter Fleisch. Da werden Schalen geschnitten. En dan doen we dat broden, je springbrood, en dan doen we dat met al soorten peperschoten en dit en dat jantig broden. Dan schapen we dat even ries. Ik wil je wijzen wat dat moet, of hoe ik dat doe. En we gaan, ik ga hier van jou, wat ze naam sirloin top steak. Dat is de half ei gefroren en dan, dat schaft dan zeer niet veel beter, maar dat is half ei gefroren, maar dat en zeer dan schal weggesneden, dat is wat we wel. Kijk maar dit. Zeer fijne bitter vlees. Dat is Rindfleisch. En we gaan. Ik wil je wijzen, ik word in schelwe gesneden en dan wordt het laten opdijven dat het ganz opgedijfd is, dat het krak zo'n temperatuur heeft, temperature, als het hier im ruim is. Because anders, wenn het te koud is, dan hoort zich dat naar onze toep, dan kan dat best niet geven. Bij hem gaan, dat moet wat ergens vlees, dat houdt zich lekker, dat klopt, en dit, en dat, en dat. Maar dat koud is en dat am 4 op dat in de pan en dat hoort zich allemaal zo toep, en dan dat wundert einer. Maar wat hebben we nu wel voor biljet vlees gekauft, dat het zo niet te krijgen gaat? En we gaan. Dat is een tip, wat ik wil zeggen. Vlees moet nicht kalt sein, weil das am 4 ableitet. Aber ja, ha. Nu wil ik het wezen, wil ik dat versnijden doen, nou wil ik dat even ingewiesen. Dankeschön. Peppered steak. Peppered steak. Dat kan peperschoten oder peperfleisch zijn. Bei Emma han ik wil je wezen, wat dat moet, dat doen ze even ries schapen. Weil je kan dat even schobeln oder eetschappen oder nudelen schapen, zoals je dan wel. Oder vielleicht sogar een tortillas nemen met de tacos. Dat schaft alles. Emma han. Nu wil ik het wezen, nu wordt dat met abschneiden. En dan schal ik gesneden en dan van door wieder. Dankeschön. Oké, en dan wat we dan doen, is dan merken we zeggen dat we een schwappet Maße haben, weil die einzigen Menschen, die haben so eine Schrank, ist ja stoppen Maße, statt halt zu klicken, ist einer dit eng Brot, der da dort eng, das steht alle klicken, so ja. Immer han. Dat kan zijn dat steak dat is nog half ei gefroren en dan kan je dat maar zeer fijn en zeer dan schal weggesneden. Dat is einfach nog zo daarna als viele restaurants in de klops. Kijk maar dat. En zo staat wel weer dat alle daar snijden. En dan werden we dat laten fijn opdijven, dus ik zei dat maar. Kijk maar dat. Oh, maar dit wordt maar zeer fijn doen. En we gaan. En dan werden we dat laten opdijven, dat het niet koud is. En dan werden we dat broden. Dankjewel. Ja, nu wordt het hier krak zo liggen laten. Dat is maar zo fijn, zeer gerne streameltjes met er dan snijden. Dankjewel. Oké, dan wil ik je weten wat we hier alles gebruiken. Hier hebben we dan dat vlees, wat ik in het eerst weet. Wat we dan versnijden. En dan hier hebben we dan een theelepel grove peper. Hier hebben we een halve kuffel afgekerkte rindsknerpensoep. Want je dat niet had, dan doe je zo'n pulver dit erin. Dat is zo'n beef bouillon of soepklaats van rind. En hier hebben we dan 4 eetlepel soya saus. Dat is salsa de soya, kan je daar zeggen. En daar hebben we dan, wat ze dan, 2 eetlepel cornstarch, of cornmehl, zo'n meel, versterkingsmeel, wat ze gebruiken, met waar zijn schmond wat dik merken. Daar hebben we een 4 kuffel water, dat worden we dan bij het mixen. En daar hebben we dan 2 eetlepel bruna sucka, waar je die niet had, dan kan je dan witten brokken. Daar hebben we dan nate zippel. En daar hebben we dan wat ze dan enwa, ginger. 3 eetlepel ginger. En daar hebben we dan een kuffel ries. Dat willen we ons dan nog kerken. En daar hebben we dan zout. En hier waar je alles aan het gereden, dat smaakt je ook, maar dan meer zout veelt dan. Kan je dat nog een beetje maken. En dan hier hebben we dan nog 2 eetlepel olive oil, dat we dan gebruiken om dat vlees bruin broden. Hier hebben we dan een greene peperschoot, een rode peperschoot.
Dat zijn bell peppers, namen ze op Engels. En hier hebben we dan een gjalmea, waar we dat nog fijn maken. Daar hebben we dan een beetje butter. Eens gebroken dat en er staat olive oil. En hier hebben we, dat is extra. Dat braucht er niet maken. Dat zijn jalapeño, peperschoten. En daar hebben we nog wat ze noemen pilzjge. Ik wil je wijzen, dat zijn opgesneden pilzjge. Dat braucht er niet maken. Waarbij ik leg dat. Zodat we weer het legt, dan doe je er nog meer pilzjge maken. Mushrooms. So Emma gaan nu ik kan wijzen waar het eeuwig worden toprieren en toproden. Dankzij. En hier hebben we dan de cornstarch. Verstukkensmeel, dat cornmehl. Dat doen we hier dan een beetje stitsen neer. En dan doen we dat hele kuffel water door. Zo staat neer. Dat braucht we dan, omdat we alle top met dik maken moeten aan. Hier is het van deze hier, dat zeer van. Voor de eerste is alle top, zo krijgt het staat. En dan gaan we dit brauchen, dat alle top met dikker maken. Dankzij. Wat we nog meest vergeten hadden is dat schisnick, dat garlic. Hier hebben we 2, 4, 5 stuk saus, schisnick, 10. Dat gaan we hier dan zeer fijn snijden en we hebben dat ook nog door maken broeden. Dat hadden we meest graag vergeten. Dankzij. Den tijd wordt het vlees door bruin broden deed. Dan gaan we dit hier al een beetje opmixen. We hebben hier dat beef broth, dat rinds, soep. Een halve kuffel. En hier hebben we dat soya saus. En dan dat brune sucka. Dat te maken. En dan de päppa. En dat enwa. Dan we dat hier al aan. En dan doen we dat zeer fijn hier. En dan als dat rijdt. En want dat vlees is fijn bruin is, dan juist we dit te maken. En dan doen we dit nog, wat ze dan dat water en dat cornstarch, dat maakt het fijn dik. Dit. Zo, ik let er worden maar zeer fijn zijn. Kijk maar dat. Zeer fijn. Je moet bloos leren, maar het vlees wordt bruin zijn. En ik let het ätelappel wat door. Dankzij. Oké, ja, het vlees bruin gebrood. En nu gaan we hier een klein beetje olive oil nemen. Zoals het staat. En nu gaan we dat gerecht hier een klein beetje eruit broden. Zo. De pilzjge. En de peperschoten en dat schisnick. Zo, graag de staat. En de gjalmea die wel ons te laten. Ze zijn zo fijn down gesneden, die brood niet veel aan. Zo, graag de staat. Nu gaan we dit geen klein beetje eruit broden. En dan gaan we het vlees en alles gedaan en dan zijn we meer eruit te meten. Dan fijn. Zo, zit dit aber nicht schmeckt. Riecht aber jammerlich schön. De laatste paar minuten waar we nog deze gjalmea hier nog nemen. Die zijn zo dan gesneden, die brauchen maar een klein stukje kerken, wat die was zijn. Zit dat over smaak. Kijk maar daar. Nu wordt dat nog 1 tot 2 minuten lopen, daar kerken en dan wordt het vlees gemaakt. En dan dat weer. Dankzij. Oké, dan wordt dat vlees gemaakt, dat bruine vlees. Hier is dit. Ja, graag gestort. Wauw, nou ja. En dan wat we dan doen is, dan doen we dit saus wat we hier ingereerd. Hier is dit zo fijn neer. En dat eenmaal een beetje afhangt te kerken, dan doen we dat cornstarch, dat versterkingsmeel. Dan maakt het een beetje dikker wordt. Nu werden we hem kerken brengen. Dankzij. Maar ik dat bloß nog eenmaal wijzen, zit het aber niet smaak. Nu willen we het eenmaal abkerken en dan is dat rijdt. Zo, nu gaan we dit cornstarch, dat wat we schon eigereerd, hier een beetje maken. Dat het alle een beetje dikker wordt. Nog eenmaal abkerken en dan zijn we uit hem. Oh, maar kijk maar, nu wordt het aber alle zo fijn dik.
soya haben. Ja, einmal mit abkerken, das ist hier das Abmengsel, das cornstarch. Met een beetje water. Doe, check maar dat. Nu wordt er pas zo heen. Check maar dat. Oh ja. Nu nog eenmaal een minuut of 2 een beetje zo abkerken. En dan zijn we eruit om even een ries schapen. En dan gaan we eten. Dankzij. Nou, dan werden we ons van de Mongas erschauen. Check maar dat. Ik ga hier een beetje rugje melk. Hier hebben ja, ries. Kraakse stoot. En hier hebben we dat peppered steak. Nu kijk je maar dat. Kijk eens hoe dat dansen dat. En daar hebben we dat hier is dit een beetje ruim. Maar kijk maar dat. Dat is van jou ans unkas. Oh. Kraakse stoot. Nu willen we ovenkast eten. Klein beetje meer. Kraakse stoot. Dankzij. Nu willen we opzagen. Oh boy, wat blij dat wordt, zeg maar. Oké, daar willen we dit moeten smaken. Ja, dus ik kan maar zeggen, waar we dankbaar zijn. En wat ik nog wil zeggen is, ik vertel me veertig zelfs. Want ik wil dat van jou gaan, s'morgens als ik afwaken deed. Hoe ik gisteren veel dankbaar ben. Wat wil ik dan alles gaan? En ik moet zeggen, eins der wil ik zeer arm zijn, wegen. Eins moet zo is voor jou een dankbaar te zijn voor wat een half. Zo, wel we niet voor jeden dankbaar te zijn. God is goed en God deed ons. Die jacht ons immer wat ons fehlt. Vielleicht niet immer wat we wel, maar wat ons fehlt. Immer gaan. Nu willen we dit moeten smaken. Oh, dat ruikt maar zo schön. Oh, mama. Der schmeckt schön. Merkt dat ook. Ik kan niet zeggen, nu zout even. Später nur zout als te saltig. Maar, maar. Dat schmeckt schön, merkt dat ook. Dat wordt je niet leid worden. En wanneer het veel, dan doe je dan een beetje zo'n soya salsa even over de ries en alles. Maar ik krijg nu veel te nus niet. Zo. Oh. Mag ik het kunnen zien? Dank je.